De nieuwe wagen van Max Verstappen werd voorgesteld met, jawel, een vliegtuig. Een straffe onthulling, maar volgens onze F1-watcher is deze wagen de meest gewaagde gok ooit van Red Bull. En dat geldt zelfs voor de hele Formule 1. Want in het komend seizoen zou daar alles veranderen. Niemand die het heel goed weet. Zoals je zegt, alles gaat veranderen. Het is niet ongewoon dat de Formule 1 technisch evolueert. Maar meestal is dat dan ofwel het chassis dat verandert, ofwel de motor. En nu hebben ze alles in één keer veranderd. Dus dit is een 50% energie is elektrisch, komt niet van een vooraf opgeladen batterij. Dat is energie die tijdens het rijden weer moet opgeladen worden, tijdens het remmen voornamelijk. En de grote vrees is dat er eigenlijk te weinig elektrische energie gaat zijn om een ronde rond te komen op bepaalde circuits. Waardoor je dan mensen langzaam ziet rijden. Je ziet soms op de autosnelweg een Tesla aan 100 per uur rijden, omdat als die 120 rijdt, dat die dan niet thuis geraakt. Maar zo zou de Formule 1 kunnen worden in het slechtste geval. Dus dat men op een rechtstuk moet gaan vertragen, bij bepaalde momenten langzaam moet gaan rijden, om aan het einde van de race nog wat energie over te hebben. En ik hoor wel dat er ongerustheid is in die hoofdkantoren van Formule 1 en FIA en dat er ook al scenario's klaar liggen om in te grijpen. Volgende week wordt er 5 dagen getest in Barcelona voor het eerst met die auto's. Gaan ze voor het eerst rijden. Dat is achter gesloten deuren. Er zijn geen pottenkijkers welkom, geen pers, geen toeschouwers. En naar verluidt gaat men dan in die week de eerste evaluatie doen en eventueel al meteen bijsturen voordat het publiek de nieuwe auto's te zien krijgt. En dan hebben we één wagen waar we al een mooie presentatie van gezien hebben. Die van onze Limburger, of halve Limburger Max Verstappen. Met heel veel grandeur voorgesteld, maar het is een grote gok. Waarom? Red Bull is geen automerk, het is een drankjesfabrikant. Ze maken energy drinks. En voor een motor in de auto zijn ze altijd afhankelijk geweest van een andere partner. Ze hebben heel veel succes gekend in de 21 seizoenen die ze gehad hebben. Maar er zijn ook periodes geweest waarin die motor die ze extern moesten huren, leasen, niet goed was en waarin ze eigenlijk geen kans hadden om te winnen. Dat waren ze op een gegeven moment beu en dan hebben ze gezegd we gaan alles in eigen huis doen, we gaan zelf motoren bouwen. Dus een fabriek van 700 mensen die alleen maar de motor maken, los van de rest van de auto. Maar ja, of dat gaat werken vanaf seizoen 1, ik heb Max Verstappen al horen zeggen van het kan bijna niet dat wij vanaf het eerste jaar hetzelfde kunnen doen als Mercedes die dat al 30 jaar doet.